de man tot staan te brengen. Combinatie nummer 1 ondertussen. Aan de start Jan Lingbers uit Den Ham, afdeling Overijssel. Politie! Doe dat! Stel hier! Met zijn kruising van ons doel aan. Je ziet een bijzonder spectaculaire manier van tot staan brengen. Ja Johan, die had jij al op je borst staan. En de commando's die je moeten bewegen, het bewaken op te geven, doet hij maar antwoorden met een ferme beet in de been. Wat reglementair toegestaan is, als er bedreigd wordt in woord of daad, bij dit geval, dan mag de hond, je mag bijten, hoeft niet, mag wel. Bij dit onderdeel, politieafdeling, geen vergeren, gewoon direct transport, teken van de keurmeester. En in plaats van verdedigen wordt nu een vluchtpoging door de helper. Dus in plaats van verdediging, als je iets op twee geschieden, krijgt de helper nu een teken om te vluchten wat de hond eveneens zonder teken of commando moet verwijderen. Doe dan 3,5 jaar. Ook hier de vaste start staan bij de hond moet zich naast de geleider bevinden. Hij mag dan zitten, staan of liggen. Ook deze oefening natuurlijk van Doelan spectaculair uitgevoerd. Kon wel de hand van de luchtmacht zijn, want vliegen kan die ook. Daarop vast zijn toetsing. Verdedigt ons zich op het been. En ook naar het commando overgaan. Tot die bijten en bewaken ter beoordeling van de keurmeesters ter plekke. U ziet een tegenstelling tot politie 2. Na transport zit er een overval op de geleiderplaats in plaats van een vluchtpoging. En ook deze moeten we zonder commando, zonder teken van de geleider uit eigen beweging teniet doen. En ook deze combinatie van de afdeling Overijssel, Jan Lingbers naar Doelan.